Ja. Oké, ja. Overnemen. Een van AANTAL dan bij dit persmoment. We heten één speciale groep voor de kijkers thuis, voor de luisteraars. We zijn weer in het huiskamer en we gaan weer vandaag de informatie met betrekking tot de COVID-19-virus, het COVID-19-virus aanslag met u delen. Het is een aangepaste persconferentie. We gaan in het tweede deel van dit persmoment de gelegenheid geven aan de media om via een online applicatie vragen te stellen. En zoals u intussen ook weet is dit persmoment live op kanaal 8.2 en ook op Blog TV 8.3. We nodigen uit om hier de eerste inleiding te doen. Mevrouw Jessler, directeur van politie. Even stappen, dat is niet leuk. Kijk op profiel. Ja, hier is het. Kijk, ja. 1, 2, 3, maak les. Ja. Ik zie dat wel even. En nee, je komt wel aan. Even waar. Ja. Wat doen we? No. Nou, we nemen van die bedbox. Die bedbox. I'm going for content. Stemmes. Oké, is dat goed? Ja, ik kan het doen. Je hebt dat uiteindelijk. Dat deel dan. Goedemiddag en welkom bij deze persconferentie. Een speciale groet voor de kijkers en luisteraars thuis. We zijn weer in uw huiskamer met een informatiesessie ten aanzien van het COVID-19-virus. In deze persconferentie hebben we een aangepaste aanpak. In de tweede ronde hebben we dus de gelegenheid voor mediawerkers om via een online applicatie vragen te stellen. We nodigen uit als eerste spreekster de directeur van Volksgezondheid, Dr. Cleopatra Jessel. Goedemiddag. Goedemiddag vooral aan de mensen thuis. Het ministerie van Volksgezondheid wil aangeven dat de teller nog steeds op 8 staat. We hebben op dit moment 5 mensen in isolatie, 1 persoon op de ICU care en gelukkig 2 mensen die in recovery zijn en aan de betere hand zijn. Vandaag zullen er ook 18 mensen na hun testing uit de thuisquarantaine situatie komen. Ze hebben hun 14 dagen rondgezeten. Morgen zullen dat ook 16 zijn als de testen dus negatief komen. Ik wil daarbij ook gelijk de nadruk op leggen dat het testen van de mensen die uit thuisquarantaine komen volledig zal geschieden onder protocollen van de specialisten. En dat het niet zonder meer is dat een ieder die uit thuisquarantaine komt. Het onderscheid zal gemaakt worden in mensen die in contact zijn geweest met de positieve cases en dan ook weer geselecteerd met welke positieve cases.
En natuurlijk de mensen die in thuisquarantaine zijn omdat ze uit hoogrisicogebieden zijn, hebben dus op papier na 14 dagen symptoomvrij, klachtenvrij te zijn, geen reden voor een test en zullen dus ook niet getest worden. Als de thuisquarantaine is volbracht, wil dat dus zeggen dat de mensen 14 dagen van de incubatietijd binnen zijn geweest, gemonitord zijn, vragen gesteld zijn geweest, niet ziek zijn geworden, geen klachten hebben gehad. En dan gaan wij ervan uit dat het virus deze personen niet heeft besmet. Laten we er ook duidelijk zijn over het feit dat niet omdat mensen uit een hoog risicogebied komen, ze meteen besmet zijn, maar om het risico niet te lopen, daarom zetten we mensen ook in thuisquarantaine. Het is mij de vraag gesteld om een beetje over de procedure ook uit te leggen met betrekking tot de repatriatie. En dan zal ik ingaan op dat medisch aspect natuurlijk. En de andere actoren zullen dan ingaan op het andere gedeelte met betrekking tot logistiek, planning, etc. Allereerst hebben we van de mensen die moeten repatriëren, hebben we formulieren online naar de verschillende consulaten via het ministerie van Buitenlandse Zaken gegaan, zijn de lijsten opgestuurd naar mensen die ze konden invullen online. Dat hebben de meeste mensen ook gedaan die in het buitenland zijn. Voor degenen die luisteren en dat nog niet hebben gedaan, neem zo gauw mogelijk contact op met een consulaat, een ambassade of met BUSA. Ik denk dat de gegevens ook op de COVID-website staan. En deze lijsten komen dus naar binnen. De Nationale Veiligheid ontvangt de lijsten ook. En in samenspraak met het ministerie van Volksgezondheid wordt er ook een inschatting gemaakt. Het ministerie van Volksgezondheid gaat daarna een uitvoeringsgedeelte gaat op het veld om de mensen hun huizen 1 voor 1 te bezoeken en 1 voor 1 gesprekken te hebben. Er zijn vandaag ook mensen geweest, en dan vraag ik ook aan de families thuis die een bezoek ontvangen. De mensen zullen zich legitimeren met het bewijs. Ze zullen ook aangeven dat ze komen omdat ze zijn de inspectie komen doen als de thuisquarantaine wel geschikt genoeg is. Want zo niet zal zo'n persoon dus wel in overheidsquarantaine moeten gaan. Ik heb gehoord dat het voor vandaag uitstekend is gegaan en dat vele mensen die nog terug moeten komen met een paar vluchten, dat hun thuissituatie is bekeken. In elk geval weten we dus dat er vanuit VG al een go is gegeven voor een vlucht die nog uit Sint Maarten met enkele mensen moet komen. En we zijn nu drukdoende te kijken naar de mogelijkheid voor Belém en voor Miami. Geef ons nog even de ruimte daarvoor. We zijn drukdoende. Tijdens de vlucht sturen wij artsen ook mee. De artsen zijn in de vlucht aanwezig. De mensen worden wanneer ze aan boord komen gescreend. En wanneer ze worden gescreend, als er iemand ziek mag blijken te zijn, is er ook een speciale isolatieruimte gecreëerd in het vliegtuig, de laatste rij, waar zo iemand die misschien hoest of klachten heeft, wordt geplaatst onder supervisie en monitoring van de artsen. De crew heeft alle richtlijnen ook gehad die doorgelopen zijn met ze step by step. De crew komt in de business class ook afgeschermd en wordt ook ondersteund door de artsen. Over de intercom wordt er adviezen gegeven aan de mensen aan boord wat ze moeten verwachten van een thuisquarantaine, wat ze kunnen verwachten van de overheidsquarantaine. En als de mensen vragen hebben, kunnen ze die stellen. De mensen worden allemaal voorzien van een mondkapje en wanneer ze eenmaal zijn geland op Surinaams grondgebied, dan gaat de screening op zanderij ook nog door de port health officers en worden contactgegevens van ze opgenomen. Voorafgaand hebben we dus al de screening gedaan. Wie in thuisquarantaine gaat, wie in overheidsquarantaine gaat. De mensen gaan dat ook bekendgemaakt worden, aan de mensen gaat worden doorgegeven voor welke quarantaine zal worden gezorgd. En dan mogen ze naar hun plek van bestemming. Het logistieke eromheen zijn ook andere partners bij betrokken die daarvoor zorg dragen. Eenmaal in thuis- of overheidsquarantaine zullen de mensen gemonitord worden door het medisch team. Dat wil zeggen dat ze gebeld zullen worden. En ze hebben dus dan ook altijd nog de mogelijkheid, de nummers van de artsen die hun zullen monitoren, zal worden doorgegeven. En dan kunnen ze de artsen ook zelf bellen als ze misschien nog geen telefoontje hebben gehad en in de tussentijd ziek zijn geworden.
Als iemand in thuisquarantaine of in overheidsquarantaine ziek mag worden, dan zal de persoon ook door ons team worden opgehaald en worden gebracht, geswapt, getest en worden gebracht naar de isolatie. Dit is globaal van hoe het er allemaal aan toe zal gaan. Natuurlijk is dat gedetailleerder dan ik hier voor u heb voorgehouden. En ik zal wel horen als er vragen daarover zijn om daar ook een beetje meer in te gaan. Ik wil ook gaan naar het andere aspect, want we behandelen de mens niet alleen we behandelen niet de ziekte in deze, we hebben te maken met COVID-19, maar we behandelen ook mensen. We zijn ook met een holistische benadering bezig, dat we zeggen het geheel. En we houden ook rekening met al onze mensen die op het veld zijn en door heel veel trauma ook heen gaan. Daarom heeft het ministerie van Volksgezondheid ook besloten om een lijn te openen. Morgen zal er bekendgemaakt worden wat die lijn is, hoe die lijn te bereiken is voor psychosociale hulp. We hebben vrijwilligers gehad, maatschappelijk werksters, we hebben psychologen gehad, die hebben aangemeld en willen ondersteunen en meehelpen, zodat mensen die hier doorheen, door dit ordeal heen gaan, door deze trauma's heen gaan, ook kunnen bellen met iemand om te kunnen praten en om hun gevoelens uit te leggen. Morgen zullen we iets meer informatie daarover geven. Het MOB wil ook de dienstverlening nog voortzetten bij het BOG en geeft dus aan dat ze maandag van 8 uur 's ochtends, maandag tot en met vrijdag van 8 uur 's ochtends tot 12 uur telefonisch beschikbaar zijn voor de kinderen in begeleiding op het telefoonnummer 497086. Dat zal ook door worden gegeven om op de website te plaatsen. Dus daar op de website kunt u meer informatie over krijgen. En dan wil ik gaan naar onze hotline, onze 178 hotline. Zoals u weet is de hotline gestart van heel klein. Die is gaan uitbreiden naar iets heel ruim en groot. Ik heb een filmpje ook laten maken voor de 178. En ze hebben dat filmpje al gestuurd, het wordt gedeeld, het wordt ook op de website gezet, zodat men ook ziet hoe het werk eraan toe gaat bij de 178-lijn. Wat me wel is doorgegeven, omdat de data allemaal wordt bijgehouden, alle calls worden ook geregistreerd. En van de cijfers die ik heb gezien is het aantal bellers, calls, is gezakt. Er is een kleine enquête gehouden, heel snel, heel kort, om te weten waarom dat aantal is gezakt van 1200 calls per dag naar ongeveer 600 calls per dag. Blijkt dus dat de mensen iets meer bewustwording nu hebben, meer awareness, meer snappen waarover het gaat en ook beter begrijpen wanneer ze moeten bellen naar 178. En daarnaast blijkt dus ook dat zij vaker naar hun huisarts eerst bellen. Wat wel is gebleken is dat 50%, en dat is schrikbarend, in sommige gevallen zijn er 60% prankcalls zijn. Dat wil dus zeggen mensen die bellen om een grap te maken of om iets door te geven dat niet klopt of om lol te trappen en dan houden ze lijnen bezet voor mensen en onze mensen werken keihard daartoe. Het is een eenmaal 24 uur dienst. Ik was er gisteren ook bij ze. En ze hebben me ook door het hele proces laten zien hoe hard ze werken. Gelukkig zijn er nog ook goede mensen in de samenleving. En ik wil een speciale mevrouw Esther, ze weet wie ze is, bedanken. Die uit eigen goedwil voor het hele team ook voor eten en drinken heeft gezorgd. En ze een riem onder het hart heeft gestoken. Ze heeft eten gebracht. Ze heeft mooie kaartjes voor ze gestuurd. En ze heeft ze heel veel power gegeven. We zijn heel erg blij daarmee. Hopelijk dat ieder dat ook zal beseffen en mee zal helpen daarbij. Voor nu laat ik het bij deze statement en ik hoor de vragen. Dank. We danken de directeur voor de toespraak. We nodigen uit van de PR-afdeling van KPS, inspecteur Nationaal.
welkom Francais. Ook van mijn kant een goedemiddag aan de kijkers en luisteraars. De statement die het correspondentie Suriname vandaag heeft, luidt als volgt. In verband met de preventieve maatregelen rond het COVID-19, corona-COVID-19 virus heeft het correspondentie Suriname de dienstverlening naar de gemeenschap toe aangepast. De politie zal haar kerntaken en waar nodig ook haar bijzondere taken blijven uitvoeren. Dus daar is geen twijfel over de bescherming van onze gemeenschap. Maar vanwege dus die COVID-19 zullen we onze dienst ook moeten aanpassen en we vragen om de burgerij rekening te houden met de volgende instructies die ik nu aan u zal doorgeven. Zo zal het zijn dat de politie, als u naar het politiebureau gaat, zeg maar als bezoeker, zal de politieambtenaar zoveel als mogelijk bij de ingang van het bureau, zal die politieambtenaar u ontvangen. Ziet u die politieambtenaar als eerste aanspreekpunt. Er zal maar één toegangsdeur tot het bureau worden gebruikt, alwaar ontsmettingsmiddel geplaatst zal worden. De ambtenaar die als aanspreekpunt zal dienen, zal een mondkapje op hebben en handschoenen dragen. Die ambtenaar zal dienen, zal erop moeten toezien dat de bezoeker de nodige handhygiëne in acht neemt, waarbij hij ook ervoor zal, hij of zij er ook ervoor zal zorgen dat er een tussenafstand is van plusminus 2 meters. U dat is aangegeven tussen zeg maar, die ambtenaar zelf en de bezoeker. De ambtenaar zal de bezoeker vragen of hij of zij griepverschijnselen heeft, zoals koorts, niezen en hoesten. Indien nee, zal de bezoeker dan doorgelaten worden tot het gebouw of de afdeling. Indien ja, zal de bezoeker een mondkapje moeten opdoen. Als de bezoeker dat mondkapje niet bij de hand heeft, zal hij, als het gaat om een persoonlijke afhandeling, als er bijvoorbeeld om een aangifte gaat, kan die in heel wat gevallen, dus die aangifte ook telefonisch opgenomen worden. De bezoekers in de wachtruimte van het politiebureau of afdeling zullen op gepaste afstand, minimaal 2 meter van elkaar, plaats moeten nemen. Als de wachtruimte vol is, zullen de overige bezoekers gevraagd worden om buiten te wachten. En bij het surveilleren zal de politie erop letten dat er geen sprake is van samenkomsten en de politie zal daarbij met de nodige tact optreden. Blijf zoveel mogelijk thuis. Samen zijn wij sterk. Dank u wel. Dank u wel, inspecteur Naden. Eerder heb ik aangegeven dat dit een aangepaste versie is van wat wij hebben gekend in de afgelopen weken als persconferentie. We hebben sowieso de mogelijkheid geschapen voor de media, vanwege het belang van de media voor ons, om virtueel hier ook aanwezig te zijn. En met behulp van een online applicatie zullen ze dus zo meteen ook in de gelegenheid zijn om vragen te stellen. Ik herhaal dat deze persconferentie ook live te volgen is via STVS en GovTV en wel op de kanalen 8.2 en 8.3. De volgende spreker nodigen we uit om hier achter de spreekstoel te plaats te nemen. En dat is minister Sang van Handel, Industrie en Toerisme. Ja, ook van mijn kant een goedemiddag, kijkersluisteraars. In het kader van voedselveiligheid en voedselgarantie met betrekking tot COVID-19 wil ik allereerst iets verduidelijken. Met betrekking tot de commotie die is ontstaan over het bericht dat er voor basisgoederen 8,50 wordt gehanteerd, terwijl de nieuwe wet zegt dat de centrale bankkoers moet worden aangehouden. Het project voor voedselveiligheid in het kader van COVID is een initiatief van de heer Judelal en het was vorige week gestart. Het ging erom,
dat de heer $2 ter beschikking zou stellen voor andere importeurs tegen een koers van 8,50, welke vele malen lager is dan de zwarte marktkoers die op dat moment 15 SRB was. Dit is voorgesteld om de prijzen van basisgoederen omlaag te brengen. Er was toen nog geen sprake van een wet controle valutaverkeer en transactiekantoren. En we zijn ermee doorgegaan omdat we ongeacht of de wet nog door zou gaan willen bereiken dat de prijzen van basisgoederen in ieder geval omlaag zouden gaan. Nu dat de wet er is, zal de centrale bankkoers worden gehanteerd en deze is op dit moment veel lager dan die voorgestelde 8,50. Zeker in deze situatie is het belangrijk dat de basisgoederen betaalbaar blijven voor het publiek. Het model dat wordt aangepast naar het model wordt nu aangepast naar de regels in de nieuwe wetgeving. We zijn bijzonder blij met de initiatieven van de private sector in het kader van voedselveiligheid en voedselgarantie met betrekking tot COVID-19. Met name Nationaal en Combi-markt hebben aangegeven dat ze voor veel basisproducten nu al verlaagde prijzen hanteren. Daarnaast er zijn gisteren en vanmorgen gesprekken geweest met de winkeliers, winkeliersverenigingen, Chinese verenigingen, de importeurs, leveranciers en er zijn afspraken gemaakt. Het doel is dat de winkels zoveel als mogelijk open blijven en dat er geen sprake mag zijn van prijsopdrijving. In de afgelopen periode heeft de ECB een aantal winkels aangedaan en het blijkt dat de prijsverhogingen niet komen van de winkeliers. Vanwege de koersontwikkeling moesten heel veel importeurs steeds de prijzen aanpassen. De winkeliers en importeurs hebben alle medewerking toegezegd, want niemand wil die hoge prijzen hanteren. We zitten in een situatie waar we gaan moeten samenwerken om escalatie en grotere paniek te voorkomen en te vermijden. Het doel van de gesprekken is om de winkels zoveel als mogelijk open te houden, zodat mensen hun inkopen kunnen blijven doen en daarnaast ook dat de prijzen betaalbaar blijven. Met de winkeliers is afgesproken dat ze beperkt open zullen zijn om het publiek in de gelegenheid te stellen om toch hun inkopen te kunnen doen. De openingstijden van de winkels moeten worden aangegeven voor de winkel, zodat het publiek weet waar en wanneer ze inkopen kunnen doen. Ze mogen door een raam of een luik verkopen of ze mogen een beperkt aantal mensen per keer toelaten. Dat laten we over aan de winkelier. Winkeliers kunnen liever hun mondkapjes opdoen. Dit is om zichzelf en anderen te beschermen, want ze zijn vaker in contact met geld en ze zijn vaker in contact met andere mensen. Handschoenen worden afgeraden omdat er juist ervoor zorgt dat de mensen minder vaak hun handen gaan wassen of ontsmetten. We raden aan dat de winkelier na elke transactie hun handen gaan ontsmetten. We hebben gevraagd dat ze zorgen voor afstand bij rijen of drukte voor de winkel. Er is een foto vanuit India die ik met u wil delen. Ik ga ervan uit dat dat op het scherm komt. De foto geeft aan hoe dat in India is opgelost. Een grote groep mensen voor een winkel. Daar worden dan vakjes op de grond getekend en wij niet verstanden dat die mensen zich op de vakjes gaan begeven, waardoor je een afstand van minimaal 2 meter gaat aanhouden. We hebben dit ook voorgehouden aan de winkeliers en we vragen aan ieder om zich te houden aan de maatregelen die zullen worden getroffen om die afstand van 2 meter aan te houden. De patrouilles van de politie wordt in samenwerking met het ministerie van Justitie opgevoerd om de veiligheid te waarborgen. En we hebben afgesproken dat er geen prijsopdrijvingen zullen zijn. De winkeliers zullen zich houden aan de maximale winstmarge. En we hebben ook gevraagd om zoveel als mogelijk gebruik te maken van de mobiele betaalsystemen zoals Uni5Pay en MoPay. Met de importeurs is afgesproken dat ze de leveringen vlotter zullen laten verlopen. Er zijn veel klachten bij de winkeliers dat er niet wordt geleverd of niet op tijd wordt geleverd. Dit heeft vooral te maken met de communicatieproblemen en de beperkte openingstijden van de winkeliers op dit moment. Er zijn nu afspraken gemaakt dat de leveringen vlotter en veiliger zullen verlopen. De importeurs zullen ook niet meewerken aan prijsopdrijvingen. De importeurs zullen zich houden aan hun winstmarge en de koers. Samen werken we aan de koersstabiliteit
En daarnaast gaan ze de maximale prijzen bekendmaken voor die gebieden waar ze hun producten leveren. Het publiek kan dan gelijk zien of er sprake is van een prijsopdrijving. De importeurs gaan ook helpen met het verspreiden van flyers voor bewustwording met betrekking tot COVID-19. En ze zullen ook zoveel als mogelijk gebruik maken van mobiele betaalsystemen. Van het publiek vragen wij allereerst begrip. De winkeliers zijn ook bang, vooral de Chinese winkeliers, die zijn misschien wel het bangst, omdat zij ook de beelden van vrienden en familie krijgen vanuit China. Houdt u zich AUW aan de maatregelen die de winkelier vraagt voor het afstand houden en de hygiënemaatregelen? Neemt u de social distancing in acht, hou zoveel als mogelijk 2 meter afstand van elkaar. Zoals u ook ziet, de foto uit India. Geeft u door als u vermoedt dat er sprake is van prijsopdrijving via het verkort nummer 1940 van het ministerie van Handel, Industrie en Toerisme. En we gaan het laten onderzoeken. Wij vragen u ook in navolging van inspecteur Naarden om niet voor de winkels te blijven hangen. Blijft u zoveel als mogelijk thuis. Als het niet nodig is, gaat uw AUB niet op straat. Hangen voor een winkel is niet alleen lastig voor de andere klanten, zeker als er wordt gedronken, maar het levert ook gevaar op voor eventuele transmissie. Ten slotte, om zoveel als mogelijk gebruik te maken van mobiele betaalsystemen zoals Uni5P. En zeer binnenkort zullen we praten met de producenten, voornamelijk landbouwers, kippen- en eierenboeren, in samenwerking met het ministerie van LVV. En we gaan kijken hoe we de winkels ook kunnen voorzien en vlotter kunnen voorzien van onze lokale producten. Ik dank u. Dank u wel, minister. Zoals eerder aangegeven gaan we in deze persconferentie heel goed gebruik maken van online diensten. En daar gaan wij dus ook naartoe voor de volgende spreker. Dat is de directeur van het Directoraat Nationale Veiligheid, overste Danielle Veijer. Ik ga daarbij hulp nodig hebben van de cyberunit. Uw aandacht voor de overste. Even technische issue, we zijn er ready voor. Overste, het woord is aan u. Goedemiddag. Goedemiddag, overste. Goedemiddag. Op mijn huiskamer groet ik alle Surinamers, alle mensen die meeluisteren en meekijken. U weet dat wij vanaf het begin hebben aangegeven dat nationale veiligheid staat voor de waarborging van de veiligheid van een ieder in Suriname. Zo hebben wij dus de afgelopen tijd in samenwerking met alle stakeholders ervoor zorg gedragen dat wij alle maatregelen die we hebben uitgekiend, samen met volksgezondheid, hebben we kunnen uitwerken en zo ook daar implementeren. U krijgt dagelijks deze updates. En u weet, nationale veiligheid gaat ook altijd voor innovatie. We moeten gelijk kunnen reageren op zaken die verkeerd kunnen gaan. Toen wij dus merkten dat enkele mensen van ons konden uitvallen, hebben wij gelijk ook eraan gewerkt om op deze manier toch ervoor zorg te dragen dat u alle informatie krijgt. We zorgen ervoor dat wij de dienstverlening niet stoppen naar onze mensen. Niet stoppen naar de pers om informatie te kunnen krijgen, up-to-date, telkens weer tijdig en juiste informatie. Om dus zo u als elke Suriname, elke ingezetene daarbuiten de informatie te geven. Laat me zeggen, het is de eerste keer dat op deze wijze informatie wordt verschaft aan de samenleving. Een virtuele persbriefing waarbij de pers gelijk met ons van gedachten kan wisselen om zo de informatie met u te delen. Wij gaan doorgaan hiermee om zorg te dragen dat wij u te alle tijden de juiste informatie mogen geven.
U gaat straks meer informatie krijgen vanuit NCCR van alle zaken waarmee we op dit moment bezig zijn. De directeur volksgezondheid heeft u in heel veel detail aangegeven hoe we bezig zijn met de repatriëring. Het is nu heel erg intensief waarmee we bezig zijn. En zoals u heeft aangegeven, heel veel werk, heel veel detailwerk. We moeten het uitvinden en we blijven het herhalen. Als wij niet zeker weten dat wij u op een veilige wijze naar Suriname terug kunnen krijgen en u hier veilig kunnen herbergen, gaan wij dat niet doen. Maar we zijn heel ver en zoals ik aangegeven, de directeur, gaan wij alvast weer een paar vruchten laten uitvoeren. Suriname, de situatie lijkt grimmiger te worden in de wereld, maar zoals de directeur het heeft aangegeven, iets op 8. En wij willen het niet verder laten gebeuren. Ook al weten we dat er meer mensen besmet kunnen raken, doen wij een beroep op u om zoals andere landen die ervoor zorgen dragen dat zij stabiel kunnen blijven, wij dat ook gezamenlijk kunnen doen. Ik blijf een beroep doen op u allen om u te houden aan de regels. Als u dat niet doet, gaat de regering genoodzaakt zijn om strengere maatregelen te treffen. En heel veel mensen vragen aan, begint u met die strengere maatregelen omdat anderen niet horen? Ik doe een beroep op u allen om elkaar bij te staan. Die sociale controle moet meer dan ooit er zijn. Houdt u zich aan die 2 meter afstand. Gaat u niet naar op straat als het niet moet. Blijft u thuis. U mag wel weten, en het is goed dat wij daar naar de komende dagen meer informatie over gaan geven. Essentiële verplaatsingen, zoals naar de dokter gaan, naar het werk gaan als het moet, die gaan normaal door. Dus essentiële verplaatsingen van multinationals, essentiële verplaatsingen van vracht, essentiële verplaatsingen van artsen, essentiële verplaatsingen van alle mensen die ervoor zorg dragen dat de productie door moet gaan in het land, die gaan door. Alle andere verplaatsingen die niet nodig zijn, houden wij ons u aan de regel, blijf u thuis als u niets op straat te zoeken hebt. Wij gaan strenger op gaan treden als wij merken dat wij samenscholingen hebben. Als wij merken dat wij groepen bijeenkomsten hebben van meer dan 100. Als mensen zich niet houden aan de distance, aan de afstand van 2 meter. De mensen die zich niet houden aan de regels gesteld door volksgezondheid, de thuisquarantaine regel. Wij gaan streng tegen u optreden. U brengt het leven van u en van anderen in gevaar. Houdt u zich aan de regels van volksgezondheid, anders gaan de veiligheidsdiensten zeer streng optreden. Reeds in andere landen worden mensen gevangen genomen, worden opzij gezet. Ik heb het al een keer aangegeven. U gaat de regering dwingen om strenger tegen u op te treden. En dan hoop ik niet, of ik zou het niet zo moeten zeggen, ook al gaat u zeggen dat men te streng is, de basis is, dominant en alle andere zaken. Wij hebben de verantwoordelijkheid om Suriname veilig te houden. Om elke Surinamer in het land veilig te houden. En we gaan niemand, en luister u goed, wij gaan niemand in de gelegenheid stellen om dat te kunnen doorbreken. Dus u bent gewaarschuwd. Ik dank u. Hartelijk dank, overste Pijler. Ik herhaal, deze persconferentie is te volgen via OFTV, dat is 8.3, STVS op 8.2 en Radio SRS. We nodigen uit kolonel Slijngaard om hier als laatste spreker de inleiding te doen. Geachte aanwezigen, minister Sam, directeur volksgezondheid,
leden van de pers en ieder thuis. Vandaag zal ik een paar zaken aanhalen die we in de afgelopen dagen reeds hebben besproken, maar het lijkt me toch wel goed om het wederom aan te halen. Ik denk dat de sprekers voor ons reeds een aantal maatregelen hebben aangegeven en de zaken helemaal weer in detail hebben besproken. Er is met betrekking tot de veiligheid en het aanscherpen van de veiligheid wil ik zeggen dat reeds eerder bekend is gemaakt dat personenverkeer van en naar Albina, dat is dus het oosten, afgesloten is vanaf 00:00 uur tot en met 06:00 uur. Dat betekent vanaf middernacht 12 uur, tena 6 uur maanding, smanamag, gua Albina en moto uit Albina. Toch? Dus we willen het begrijpen aan het doen. Als Sensani en gelden die Ikeri. Vanaf SD, vanaf 12 uur neti, tena 6 uur maanding, dan was men in Nikeri, dan was men uit Nikeri. En als Sensani dat de gelden door, zodat de overige districten als Saramaka en Kolonie natuurlijk ook gevrijwaard zijn. Want Chin broeien bij ons staat, overal de Juru staat is maar we mag go en kom. Maar we hopen dat na die leggen uit helemaal vanaf 12 uur net die, ten 6 uur maanding, geen mensen in en uit, zowel Albina als Nikeri. Dat is voorlopig de regeling. Zijn de contracten regel die zie, omdat vaak genoeg ontwerper bijvoorbeeld contain desma, ze is ook een borrelpassie voor in zee en de man heeft in de normale principe PML die schreef aan die motor of door de zee in een bondricht en de zoekhoefza diverse controlepost en dat maakt dus de DC-besluit dat keer hebben we zo'n prijsing van zo laat tot zo laat. Dan moet ik specifiek zeggen van 12 uur tot 6 uur. 12 uur 's avonds tot 6 uur 's morgens. Ik hoop dat er daar geen misverstanden meer over ontstaan. Ik moet verder aangeven dat om de veiligheid sterker te maken en steviger aan te pakken, is er besloten om in de diverse districten, en dat is, we zijn begonnen met Nikeri en het district Nikeri en het district Marawijnen, maar tevens ook de districten in het zuiden van Suriname, is er besloten dat er taskforces worden gemaakt. Die worden voorgezeten door de districtscommissaris. En in zo'n taskforce zitten de vertegenwoordigers van de diverse diensten, zoals de politie, eventueel als er een brandweer is in het district, de brandweer, het leger en andere diensten die door de DC worden bepaald dat zij dus aanwezig moeten zijn. En deze taskforces die hebben dus de opdracht gehad om te kijken in het district hoe wij zo goed mogelijk de veiligheidssituatie zullen aanpakken. Die meetingen zijn vanaf gistermiddag begonnen en die hebben dus het een en ander als resultaat gehad. Dat dus gezamenlijk reeds gekeken is en is afgestemd dat de zaken worden afgesloten. Dus de diverse plaatsen worden afgesloten vanaf 12 uur tot 6 uur. En er zijn een aantal checkpoints gemaakt waarbij dus de mensen, wanneer ze langsrijden, zij getest zullen worden. Tenminste, zij gecontroleerd zullen worden op hun lichaamstemperatuur en mogelijkerwijs als ze symptomen hebben van griep, etc. En dit zal dan in elk geval de mensen zullen geadviseerd worden wat ze moeten doen op dat moment. Dus daarvoor zijn we op dit moment nog in bespreking. Alles volgen we de regels van volksgezondheid.
Zo zijn er checkpoints in het district Para. We hebben checkpoints in het district Marowijnen, in het district Nikeri op dit moment. En er zal dus ook vanuit het Bolkonde district zullen er checkpoints worden ingesteld. Ik heb nog een kwestie van bandjes. Vanaf de eerste vlucht repatrianten die zijn teruggekomen, hebben wij aan de diverse mensen die dus terug zijn geweest, zijn er aan de polsen, zijn er bandjes gezet. Het zijn van die bandjes die bedoeld zijn om mensen te kunnen herkennen, vooral vanwege het feit dat ze in thuisquarantaine geplaatst worden en we niet altijd precies wisten wie de persoon is die we in principe daar zouden moeten controleren. De omstandigheden zijn dus in hiervoor geweest dat we personen met zo'n bandje duidelijk hebben uitgelegd, zelf hebben uitgelegd, wat ze moeten doen, dat ze dus dat bandje niet mogen weghalen en dat bandje in principe waarvoor dat bandje gebruikt werd. We hebben, als het goed is, op de COVID-website zal het voorbeeld van zo'n bandje te zien zijn, zodat de mensen weten welk bandje wij bedoelen. Dat bandje is voor niets anders bestemd dan om herkenning te zijn. Ja? Ik denk dat ik door mijn informatie heen ben, die ik dus samen met u wilde delen. En als er vragen zijn, dan hoor ik u. Dank u wel, kolonel Zwijngaard. En de media de gelegenheid krijgt om vragen te stellen. Vandaag maken we gebruik van één online applicatie. Per medium gaan wij dus vandaag, gelet op de tijd en het feit dat wij dus niet veiligheidsredenen, veiligheidsredenen niet te lang bij elkaar zullen zitten, geven we per medium de gelegenheid om 3 vragen te stellen en dan gaan we daarop in. De media heeft dus nu de gelegenheid. Ik lees alvast voor wat wij binnen hebben gehad van Times of Suriname, maar niet aan het zien. In welk ziekenhuis of ziekenhuizen zitten de 8 COVID-19 besmette patiënten? Hoe is het nu met de 2 die uit de IC zijn ontslagen? Kortom, wat is de status van de 2? En de tweede vraag is, wat gaat het COVID-team doen met de persoon die vandaag eigenlijk uit quarantaine is gekomen en verscheen bij een of ander directiekantoor? Ik vraag de directeur van Politie om in te gaan op de eerste vraag. Zoals al eerder aangegeven zijn 5 mensen in isolatie, 2 mensen zijn in recovering en 1 is in de ICU. En dat is meer aan informatie dan dat u enkele woorden weten. Ik denk niet dat u het fijn zou vinden als persoon zelf ook, als iedereen elke stap van waar u bent zou volgen, moeten de mensen hun privé geven. Laten we dat steeds in acht blijven nemen. Ik zal dus ook geen vragen meer beantwoorden diepgaand over de mensen hun plek. Wat we wel natuurlijk zullen delen is altijd hoeveel nu praten en hoe de situatie eruit ziet, maar we gaan het zeer oppervlakkig houden. Ik wil wel gelijk ook gebruik maken van dit moment om op 3 zaken eigenlijk te attenderen. Mensen die in thuisquarantaine zijn om een reden in thuisquarantaine. Want uit een risicogebied, u heeft misschien nog geen klachten, maar de kans kan er zijn dat u besmet bent. Denk ook aan uw medemens. Denk niet alleen aan uzelf. Laat uw mensen dan, bel iemand op, laat iemand iets voor u gaan kopen en laat die persoon het voor u brengen.
Maar denk ook aan uw medemens, want ik denk niet dat u het vreemd zou vinden als u de reden bent dat er meer besmettingen hebben plaatsgevonden en op die manier mensen zich ook verdelen. Dus denk ook aan uw medemens. Ik zal het daarbij laten en ik denk dat NCCF verder zal ingaan op wat we gaan doen. Wel kan ik zeggen dat in de quarantainewet is opgenomen dat er een gevangenisstraf aangekoppeld is. Ik kreeg veel telefoontjes vandaag over mensen die uit thuisquarantaine teruggaan en dat sommige kantoren massaal verlof hebben genomen, omdat ze weigeren dat de persoon weer op het werk komt. Laten we niet werken aan angst en discriminatie naar elkaar toe. Als iemand uit thuisquarantaine is toegestaan om weer terug te gaan naar zijn of haar werkplek, is dat omdat de persoon de 14 dagen heeft uitgezeten van incubatie. De persoon is niet ziek geworden en er geen reden is om te denken dat de persoon besmet is. En als die reden er is, gaan wij als medici, infectiologen beslissen, die persoon gaat getest worden, hertest worden. Ik vraag nogmaals dat we wel vasthouden de feiten en niet onze angst en paniek. Want ik ben al door 3 mensen gebeld vandaag. Wat moeten ze doen met hun personeel die massaal het werk wil neerleggen? Daarna wil ik over een groep praten die zeer essentieel is en die een eed heeft afgelegd. En daar richt ik mee naar de zorgverleners. Zorgverleners, ik vraag jullie om jullie polyklinieken niet te sluiten. Om niet ziek te melden wanneer een beroep op u wordt gedaan. Aan de verpleegkundigen die moeten ondersteunen in het veld, doe ik een beroep dat ze onthouden voor welk beroep ze hebben gekozen. Ik denk niet dat we hebben gekozen om arts te worden, verpleegkundige, om redenen anders dan onze medemens te willen helpen. En daar te willen zijn voor onze mensen. En dan praat ik over een groep, want er is ook een grote groep die zich vrijwillig aan heeft geboden om in de frontlinie te staan. En die groep complimenteer ik. En die groep bedank ik. Maar er is ook een groep dat ik hoor dat huisartsen hun polies sluiten. Dat mensen met een buikpijn niet toegelaten worden tot een poli. Wij gaan dat niet tolereren. Ik vraag u om dat niet te doen als zorgverlener. Ik vraag u om uw werk te doen met liefde voor uw land. Daarnaast vraag ik ook aan de verpleegkundigen vooral om rekening te houden met de bejaardentehuizen. Dit is ook besproken al met SOSAVO. De bejaardentehuizen, als jullie de nieuwsartikelen hebben gevolgd over de wereld, wat er allemaal is gebeurd, is gebleken dat in Italië de explosies geweest in bejaardentehuizen. Dit wat u nu ziet gebeuren in Italië, is begonnen in bejaardentehuizen. Omdat zij de grootste groep zijn, de grootste risicogroep. Ik vraag aan de verpleegkundigen, ik heb de inspectie van verpleegkundigen en verzorgende beroepen al gevraagd, om iedereen die bij bejaardentehuizen, zorgtehuizen, thuiszorg werkt, meld u ook aan als u nog niet bent opgeroepen. Meld u aan als u nog niet bent gebeld bij de inspectie van verpleegkundige beroepen op het ministerie van Volksgezondheid. Als u ziek bent, blijf thuis. Als u 2-3 jobs tegelijkertijd doet en ook met andere soorten patiënten bezig bent, blijf thuis. Degenen die in de bejaardentehuizen werken, in de zorgtehuizen, AUB, alleen die job doen. Ik heb afspraken met de directeur van SOSAVO hoe we ervoor kunnen zorgen dat de mensen het best gescreend worden. Het zijn onze oudjes die in dit geval de meest kwetsbare zijn. Niet u en ik. Wij hier in de zaal, ik weet niet, voor de kijkers die er allemaal kijken, maar voor wij hier in de zaal. Wij zijn in het grootste risico. Laten we ook onthouden dat het virus 80% dat het krijgt, de mensen 80% geneest ervan. Maar een klein deel wordt er ernstig ziek van. En dat klein deel zijn onze oudjes en de mensen met onderliggende ziekten. Laten we op elkaar letten en laten we voorzichtig zijn. Als we thuisquarantaine hebben, gaat u thuis eindelijk iets wat doen. Doet u iets fijns thuis, doet u iets leuks thuis.
vraag u om u te houden en te denken aan de medemens. Dat is een veel. Dank u wel, directeur. We kunnen Slijn gaan op de tweede vraag ingaan. Ja, met betrekking tot de tweede vraag is het goed om te zeggen wat wij gaan doen als iemand die in thuisquarantaine is geplaatst en die weggaat. En ik zeg, dit geval van dat zich heeft plaatsgevonden, dat is voorgedaan TU-door, is natuurlijk iets dat we bezig zijn te onderzoeken hoe die persoon toch nog de gelegenheid heeft gehad om weg te gaan. Het zou niet mogen gebeuren. Het is gebeurd. Ik heb om eerlijk te zijn nog niet echt rapportage erover wat er daar zo heeft plaatsgevonden. We hebben dus nog niet echt goed kunnen onderzoeken hoe en wat er daarna heeft plaatsgevonden, waar die persoon naartoe is gegaan. Maar we zijn dus inderdaad ermee bezig. En uiteraard zullen wij bij dit soort gevallen de mensen weghalen uit, laten we zeggen, misschien moet ik zeggen, de gelegenheid die de mensen hebben om dus hun quarantaineperiode in thuis door te brengen, zullen wij dan op een andere manier moeten invullen. En dat zal dan hoogstwaarschijnlijk minder prettig overkomen voor de mensen die dus de gelegenheid hebben om in thuisomstandigheden hun quarantaine door te brengen. We hebben, jammer genoeg, moet ik zeggen, dit is niet de eerste keer dat wij een breach hebben gehad van iemand die dus is weggelopen. Andere mensen gooien het op. Ik had niet goed begrepen wat er moet gebeuren. Ik heb mensen gehad die gecontroleerd zijn geworden, die hebben dat bandje weggeknipt. Omdat we duidelijk, ze zeiden van ja, ik dacht dat het alleen maar was voor het transport naar huis toe. Maar we vragen dus expliciet voor het betreft het bandje, dat u dat bandje aanhoudt en wij gaan u aangeven wanneer u het bandje mag weghalen. En de bedoeling is dus het bandje dat wordt weggehaald nadat u uw periode in thuisquarantaine heeft afgesloten. En dat zal dus hoogstwaarschijnlijk zijn als er niets gebeurt en in de periode van thuisquarantaine ontwikkelt u geen symptomen waardoor u nagetest te zijn positief wordt bevonden, want dan komt er een ander protocol in werking. Zal u dus dan in principe na 14 dagen, na afstemming met de medische staf, de mensen van volksgezondheid, de artsen, etc., die zullen dan aangeven wat jouw status wordt op dat moment en hoe je uit thuisquarantaine kan komen. Dus ik wil daarvoor echt wel de medewerking vragen van de mensen die nu in thuisquarantaine zijn. Houd u alsjeblieft, doe vaak het beroep van doing, luister, blijf thuis, ga nergens. Mevrouw Jesselin heeft al aangegeven waar je, hou je bezig thuis met dingen die je normaliter niet zou doen. Go prani, ga leuke dingen doen die je in principe normaliter gewoon achterwege zou laten. Zorg ervoor dat je thuis ook niet in aanraking komt met jouw huisgenoten voor zo lang die periode geldt. We doen daarop een beroep, omdat wij natuurlijk niemand bedreigen, want we zijn, u bent voor een reden thuis, zoals het vaak wordt gezegd. Maar we gaan er niet voor schromen om anders op te treden en u weg te halen uit thuisquarantaine wanneer het blijkt dat u zich niet houdt aan de regels die zijn gesteld. Want mocht het zijn dat u niet opvallig wordt er wordt gezegd, bestaat de kans dat u anderen zou kunnen besmetten, mocht u zelf besmet zijn, die is natuurlijk groot. En wij willen dat toch wel voorkomen. Ik hoop dat ik die vraag heb. Dank u wel, collega. Dan gaan we met behulp van de cyberlieden naar de volgende vraag. Dat is de vraag van ABC. Ja, goedemiddag, Sam Blankendaal, ABC Nieuwsdienst. Mijn eerste vraag is namelijk, er is een repatriëringsvlucht geweest uit Aruba, Port of Spain. Er zijn artsen mee geweest op de vlucht en die hebben als advies meegegeven dat op zijn minst 5 van de passagiers in overheidsquarantaine zouden moeten gaan.
Echter na de vlucht is op zanderij een ander advies doorgegeven door de autoriteiten daar en ieder mocht naar huis gaan. En dat is het advies van de artsen. Hoe heeft dit kunnen gebeuren? Dat de artsen als advies hebben meegegeven niet dat ze in overheidsquarantaine moeten gaan en op zanderij wordt een ander advies gegeven. Mijn tweede vraag is namelijk, infectioloog Vrede heeft aangegeven dat interferon de medicatie uit Cuba. Gisteren gaf mevrouw Jesselon aan dat elk land zelf mag beslissen waarvoor hij of zij gaat. Wat is het uiteindelijk besluit van Suriname ten aanzien van interferon? Zal er toch een test worden gedraaid hier in Suriname? Of is het besluit dat de proef in Suriname niet gedraaid zal worden? En mijn derde vraag. Op de site van COVID-19.sr is aangegeven dat er 0 mensen in overheidsquarantaine zijn. Maar ik begrijp dat er nog steeds mensen in overheidsquarantaine zijn van die Miami-vlucht. Hoe betrouwbaar zijn de cijfers daar op die COVID-site? En in het verlengde van de overheidsquarantaine is er nog een vraag. Bepaalde mensen geven aan dat ze bijvoorbeeld vanuit werk niet dat ze in thuisquarantaine moeten gaan. En er is gezegd van hun thuissituatie laat het niet toe, want er zijn andere gezinsleden. Is er een mogelijkheid dat deze mensen toch in overheidsquarantaine kunnen gaan? Dat zijn mijn 3 vragen. Dank u. Oké, dank u wel. Alvorens we gaan naar de beantwoording, moet ik weer even herinneren eraan dat wij dus deze meeting zeker nog op 15 minuten door zullen hebben, omdat wij uit voorzorg niet te lang in deze ruimte willen blijven. Dus wij gaan door tot 6:30. Een oproep aan de overige media om dus alvast de vragen die er zijn op te sturen. Ik nodig uit kolonel Slijn ingaan op de vraag met betrekking tot het kabinet. Als ik de vraag goed begrepen heb, is het er zijn mensen in thuisquarantaine, terwijl als de mogelijkheid bestaat dat ze dus in overheidsquarantaine zouden kunnen gaan. Ik denk dat dat geen probleem is, maar dat is natuurlijk na afstemming met de mensen van volksgezondheid, de deskundigen van volksgezondheid. En de tweede vraag is, even kijken, zijn de mensen, de 5 passagiers, er zijn mensen in overheidsquarantaine, terwijl ze eigenlijk op de website zeggen dat ze dus niet in overheidsquarantaine zijn, maar er zijn 0 mensen. Dat moet geüpdate worden, maar dat is iets dat ik zal nakijken. Waarom we dus niet gaan. Het kan zijn dat we de informatie nog niet hebben doorgespeeld, waardoor zij dus dat niet hebben kunnen plaatsen. Dank u. De rest er nog met u van de vragen. Zoals ik gisteren ook aangaf, de concepten beginnen behoorlijk te vervagen. Waar er in het begin werd gesproken over double transmission nu niet meer, er wordt over cluster gesproken, over sporadische cases, waar er werd gesproken over high risk, low risk, global risk, epidemic, pandemic. Vervaagt ook elke keer steeds weer een deel. Waar iets laag risico was, is nu hoog risico. Waar op dat moment de artsen hebben aangegeven overheidsquarantaine en uiteindelijk is het thuisquarantaine geworden. Misschien moet ik weer verduidelijken, er is geen verschil erin. Het is dezelfde quarantaine, het is dezelfde, je blijft in je kamer, je gaat nergens, je gaat niet naar buiten, u ontvangt niemand, u blijft 2 meter afstand houden en u komt niet in contact met de buitenwereld, met andere mensen. Zij het dat je het in je huis doet, of zij het dat je het in de overheidsfaciliteit doet. Graag zouden we iedereen in thuisquarantaine willen hebben, want dat is dan ook een mindere kosten voor de overheid. Maar u snapt, niet iedereen heeft de thuissituatie om dat toe te staan. Niet iedereen heeft een aparte kamer waarin ze kunnen gaan. Sommige mensen hebben grote gezinnen, anderen wonen met meer mensen in huis. Anderen hebben kleintjes in huis. Die niet gaan rekening houden dat mama of papa geïsoleerd is en in die kamer alleen moet blijven. En wanneer mama naar buiten komt, mag je niet rennen om een brasa te geven.
Dus je moet rekening houden met verschillende aspecten. Maar de thuisquarantaine of de overheidsquarantaine, nou Sam, je blijft op een kamer, je mag geen bezoek ontvangen, je mag niet naar buiten gaan, je moet niet met andere mensen in contact komen op een kortere afstand dan 2 meter. Sommige mensen wonen alleen. Bij anderen zijn ze weer met hun heel gezin naar het buitenland gegaan. Zolang we natuurlijk de surveillance goed houden, en NCMT is daar al ingegaan, we gaan kijken wat er dus daar mis is gegaan, zou het moeten kunnen. Maar ook de verantwoordelijkheid van de mensen proberen we. En ik hoor dat aan. En als we merken dat meer mensen van thuisquarantaine op straat gaan wandelen, gaan we iedereen in overheidsquarantaine zetten. Dat is hetzelfde. Mensen hebben het idee dat overheidsquarantaine een gevangenis is en thuisquarantaine bij je thuis. De comfort van thuis is natuurlijk prettig, je eigen omgeving. Maar de thuisquarantaine, de overheidsquarantaine is geen gevangenis. Het is ook met de nodige comfort die je moet hebben, met de nodige zaken. VG is ook vandaag gaan inspectioneren, de quarantaineplekken die NCC heeft aangewezen. Van dit hebben we tot nu toe in beeld gebracht. Gaan jullie checken als het in orde is. En het team van VG is gegaan, sommige dingen moeten een beetje aangepast worden, et cetera, et cetera. Maar als het wordt co-reducer, gewoon iedereen de overheidsquarantaine zetten. Dus misschien hoeven we niet eens meer de vragen te stellen en te discussiëren over thuisquarantaine, overheidsquarantaine, quarantaine, het blijft quarantaine. Je gaat gewoon 2 weken voor jezelf, met jezelf bezig zijn. Dan ga een goed boek lezen, hou je bezig met andere dingen, je mag op internet gaan. Ga eindelijk op de WHO-website en meer lezen erover. En dan kan je verdiepen in de materie waarover de vragen worden gesteld die nu misschien niet veel meer informatie en boodschap zullen geven. En het is wederom de vraag van interferon. Ik weet dat ik niet vaak zeg, maar rustig. En dan maar kijken hoe het weer kan worden, of hoe het beter kan worden. Er zijn trials in de wereld. Voor trials moet je aan bepaalde zaken houden. Om onderzoek te kunnen doen naar medicijnen, moet je bepaalde laboratoria hebben, je moet bepaalde instituten hebben, je moet met bepaalde zaken werken. Suriname heeft zich vooral heel Europees georiënteerd met betrekking tot medicijnen, met betrekking tot behandelmethodes, omdat wij die instituten, laboratoria, etc. niet zelf hebben om bepaalde onderzoekingen te kunnen doen. Dus vaak genoeg nemen we protocollen en richtlijnen over die wij van Europa kennen. De overige protocollen en richtlijnen zijn niet altijd zo bekend. En uiteindelijk gaan het dan steeds de specialisten moeten zijn die het erover eens zijn als iets nou uiteindelijk wordt gebruikt of niet wordt gebruikt. Maar je laat al je opties open en je kijkt naar alle opties. En het moment dat de WHO aangeeft, zij het dat het interferon is, zij het dat het chloroquine met acetomycine is, zij het dat het any one of the medicijnen is, dan gaat Suriname volgens de WHO-richtlijnen het klinisch management ook doen. Laten we onthouden, het is een dynamisch proces. Het virus is pas 3 maanden oud, we kennen pas 3 maanden dit virus. Er wordt elke dag weer wat nieuws ervan uitgevonden. Elke dag weten we meer erover. Maar net zoals het door de vorige sprekers ook is aangehaald, een paar dingen weten we al zeker ervan. Blijf je handen wassen, was je handen schoon, was met water en zeep. Houd 2 meter afstand, doe aan social distancing. Blijf uit de buurt van mensen met griep. En als je zelf griep hebt, blijf thuis, bel je huisarts. En als je je huisarts niet kan bereiken, bel 178. En iemand komt zeker in de kijken. Als we die boodschap vast kunnen houden, zijn we aan het eind verder. Dank u wel, directeur. Concreet was toch de vraag, wat is het beleid van Suriname hier aan het trekken? We geven zo meteen directeur de gelegenheid om daarop in te gaan. We gaan even nu naar een verduidelijking op wat u eerder even zegt, minister Stam.
Staatsmoes vraagt als de koers die importeurs niet gaan gebruiken, dat van de centrale bank is. U zei het, dat is het wel? Ja, zoals het is aangenomen en afgekondigd in betracht genomen, moet dat nu. En gaat de ECD nieuwe afspraken maken of komen er nieuwe afspraken? Nee, dus de concrete vraag is, gaat de ECD werk blijven doen of zijn afspraken zo goed? Of zijn afspraken zo goed gemaakt dat men op het woord gaat? De ECD gaat sowieso aan antwoord worden. Gaat er al dat wij in de Kunt u hier het antwoord geven, de minister? De ECD gaat antwoord worden door. Het gaat erom dat wij nu die afspraken hebben. Dat wij nu die afspraken hebben, maar we gaan sowieso de controle blijven voeren. Het gaat erom dat die afspraken er zijn om het werk van de ECD ook te verlichten. Indien er door de samenleving prijsopdrijving worden geconstateerd, dan vragen wij dat door te geven zodat wij dat rechtstreeks kunnen aanpakken. Goed, dan hebben we eigenlijk de vragen achter de rug. Als beantwoording op die laatste vraag, directeur, vragen wij u om kort op in te gaan en meteen ook dit persmoment voor ons af te sluiten. Het beleid van Suriname, en dan kom ik weer. Wanneer het zover is dat het beleid van Suriname bekend is, met betrekking tot dit, want het gaat, medicijn gaat er veel processen heen. Je hebt een registratieproces, je hebt een beoordelingsproces en dan heb je daar ook nog dat de specialisten daarover in ons moeten zijn. Dus dat is een proces dat nog ingaat. Wanneer het zover is, dat zal het bekend worden. Dank u wel, directeur. We sluiten dit persmoment af met een toespraak van kolonel Slijmgaard en vervolgens overste Vijf. Ja, dank u wel. Nou, het wordt niet echt een toespraak. Maar ik wil, en ik sluit me direct aan bij de directeur volksgezondheid. Toen ze de opmerking aan te verluisteren, we zijn constant bezig met quarantaine, niet quarantaine, quarantaine. Het lijkt me verstandig. Ik denk dat wij 14 dagen of zo zijn we al bezig. We hebben 14 dagen elke dag in principe continu uitgelegd over quarantaine. We krijgen stevast dezelfde vraag. En we worden niet moe om vragen te beantwoorden, maar weet je, we willen ook niet dat quarantaine een bepaald leven gaat leiden en in een ander perspectief wordt gebracht. Dus vandaar dat ik vraag dat we in elk geval ons blijven laten informeren, maar wij kunnen niet elke keer dezelfde vraag blijven beantwoorden en ik denk dat het ook niet verstandig zou zijn van onze kant uit. Ik wil toch wel nog zeggen, wat wij hebben gemerkt is dat wanneer onze mensen komen naar Suriname, om te komen naar Suriname, wordt er een heleboel gevraagd en een heleboel beloofd. En iedereen is ja, wanneer we daar zijn, we gaan ons houden aan alles. Maar wanneer men eenmaal voet heeft gezet hier aan de grond, dan is het plotseling 180 graden reactie die we krijgen op datgene wat we in elk geval hebben gehoord toen je daar was. Men stelt zich niet altijd even coöperatief op. En we doen nog een keer een beroep om dat dus te kunnen doen. En ik wil nu specifiek afsluiten van mijn kant uit met het laatste te zeggen. Ik wil praten met de mensen die in quarantaine zijn. Ik vraag dat u zich houdt aan datgene wat wij afgesproken hebben. De instructies zijn gegeven. Er zijn instructies op papier die u heeft gehad. Houdt u zich alsjeblieft, en ik ben volgens mij de derde persoon of de vierde persoon die dat vraagt. Houdt u zich daaraan. Omdat er ook een moment gaat komen waarop wij dus niet meer gaan praten en uitleggen, maar dan gaan we daadwerkelijk andere maatregelen, genoodzaakt zijn om andere maatregelen te treffen. Ja, toch? En u gaat het hoogstwaarschijnlijk niet prettig vinden,
maar u laat ons geen andere keus om dat te doen. Dus wij doen een beroep op de mensen die nu in quarantaine zijn, houdt u zich aan de regels die gesteld zijn. En dan kunnen wij gezamenlijk ervoor zorgen dat dit fenomeen, als u zich allemaal houdt eraan, dat het eerder opgelost zal zijn, in plaats van dat wij in elk geval andere berichten krijgen, omdat u naar buiten bent gegaan en misschien andere negatieve besmet, als u besmet zou zijn in dit geval. Ja, dus nogmaals, alsjeblieft, volg de regels op. De regels die zijn gesteld door volksgezondheid, de regels die u op papier heeft gehad, de regels die met u zijn besproken toen u aankwam in Suriname en opstanderij door diverse teams. En laten wij ervoor gezamenlijk ervoor zorgen dat wij dit gedeelte zo snel mogelijk achter de rug hebben. Er zijn al rapportages geweest door de directeur van volksgezondheid dat bepaalde mensen die 14 dagen al hebben bereikt, dat er bepaalde mensen krijgen al de gelegenheid om zich weer normaal te bewegen. Dus ik denk dat wij allemaal dat pad zullen moeten volgen. Dank u wel. Dank u wel, colonel Steengaard. Alvorens we gaan naar de overste, dan even nog een verduidelijking op een eerder gegeven instructie van de hoofdinspecteur nadoen. Bij de instructie, als de bezoeker dat mondkapje niet bij de hand heeft, zal hij, als het gaat om een persoonlijke afhandeling, terug moeten komen met een mondkapje op. Zei de hoofdinspecteur dat het telefonisch afgehandeld zou worden, maar het zou dus moeten zijn dat de politie eventueel ook naar de persoon kan en dan de aangifte opneemt in de derde persoon. Yes? Inspecteur, dan komt dit snel even voor ons verduidelijken en dan gaan we naar de overste. Dank u wel. Ja, het is bijna juist. Het is een beetje technisch. Als iemand bijvoorbeeld naar ons toe komt en de persoon heeft geen mondkapje of stuurt de persoon terug, dan kan het niet. Maar het kan ook zo zijn dat daarom moet men ook bellen aan de politie. Het kan ook bellen. Dan gaat het om een aangifte. Dan kan het in derde persoon worden opgenomen. Daarmee bedoel ik te zeggen, de politie komt daar thuis bij jou, dan hoef jij niet naar het bureau te gaan. Dan wordt de aangifte opgenomen en als we op bureau zijn, dan wordt die aangifte verwerkt in een procesverbaal. En dat heeft ook wetskracht. Dus niet voor alles hoeven naar het politiebureau te gaan. Bel is even in een geval van diefstal. Dan zal de politie zeggen van nee, dit is een persoonlijk ding, je moet naar het bureau komen of nee. U kunt rustig thuis wachten op de locatie waar u bent. Wij komen er naartoe om die aangifte dan in derde persoon te doen. Dat was het. Heel duidelijke taal, dank u wel, hoofdinspecteur. We geven het woord aan overste Danielle Vera om dit persmoment voor ons af te sluiten. Overste, alsjeblieft. Ja, dank u wel. Ik zal maar even lezen, omdat ik dus merk dat niet ieder de gelegenheid heeft gehad om de vragen beantwoord te hebben vandaag. Ik beloof dus aan de pers dat wij ons systeem verder zullen checken en dat wij het beter zullen doen morgen. Dit is de eerste keer dat dit gebeurt in Suriname, dus zullen wat schoonheidsfouten zijn. Ik bied daarvoor onze verontschuldigingen aan. We zorgen ervoor dat wij morgen dit beter zullen doen. Als u al vragen van tevoren heeft, kunt u ze natuurlijk ook opsturen, zodat we het kunnen geven aan de sprekers. Ik blijf benadrukken, u weet waarvoor we staan. Het Nationaal COVID-management team blijft elke dag weer eraan timmeren om gezamenlijk met u het land veilig te houden en COVID-19-virus te stabiliseren en te beheersen. We gaan het samen blijven doen en we doen het echt alleen maar niet om u lastig te vallen, maar zoals u weet, om elkaar veilig te houden. Er is heel veel gesproken over quarantaine vandaag. We weten dat er vragen blijven komen. De kolonel zei het, de directeur zei het. De vragen gaan blijven komen, we weten het. We blijven het benadrukken. Mensen, het is alleen maar om u veilig te houden. Het is geen straf, het is een gelegenheid aan u geboden om ons te helpen Suriname veilig te houden. Ziet u als zodanig. Niet een plicht, maar een gelegenheid aan u geboden
om ons te helpen dit te blijven doen. De maatregelen gaan steeds verder worden gemonitord, geëvalueerd, bijgesteld. Allemaal alleen maar om dit te stabiliseren. Gaat u door met de dingen die u doet. Blijft u thuis. Als het niet moet, gaat u niet op straat. We doen het samen, we blijven het samen doen. We doen een beroep op u allen. Ook daar waar u bent, ook zij in het buitenland, houden zich aan de regels. Op de website gaat u zien de thuisquarantaine regels. U bent in het buitenland, u wacht op repatriëring. Begint u alvast met deze regels om het toe te passen. Gaat u ook niet daar waar u bent, zomaar op straat. Blijft u wachten, u wordt heel gauw teruggehaald. Zoals het al eerder is aangegeven, we doen er alles aan om het in het korte termijn door te voeren. Een hartelijke dank zeg ik aan alle mensen die werken en blijven werken. Elke dag, 124 uur in de zorg, de mensen van NCCR, in operations, de technici. Wij gaan door en we danken u voor uw inzet. Lieve mensen thuis, een dank en we zien elkaar morgen terug. Met deze woorden zijn we aan het einde gekomen van deze persconferentie. Dank.